Straks in augustus zitten we alweer 14 jaar hier. En toen we hier in het begin waren, toen zeisde onze buurman Jonel ook heel veel stukken gras. En daarna kwam er natuurlijk wel een maaier en een schudder en de grote loordenwogen. Maar ja, en daarna ging het in alle monnerhuis en mochten we weer een ouderwetse hooibult. Dat is nog allemaal niet zo gemakkelijk, hè, om zo wat zo neer te zetten, zeg maar, dat nooit in mijn koord dondert. But the times, they are changing. Jawel, het is al niet alleen nog een heel old lotje, maar het is ook een woord van alle dag. Kleine trekkers worden groot. De zeisen hangen op de zolder. Ons buurman is er niet meer. De maaier en de schudder, die zijn er nogal wel. Maar de noger het gewoon in mooie grote ronde bolen. En die komen er voortdurend uit. En de grote loordenwogen, nou, die is te koop. Ik vind er nog belang bij hebben. Kijk, dit wordt het. Wat toelicht voor de auto. En voldoordelijk komt er een uit. Ad en Jonoets Bierisch, som aan het stuur. Voor de eerste mol doen we dit zo. Zulf. Tada! Top. Hartstikke mooi. En bedankt, jongens.